Yes mensen, welkom bij een nieuwe video op het kanaal. Vandaag ga ik jullie uitleggen hoe je de MPP SBC, de Player of the Month, kunt grinden. Je hebt er uiteraard een maand tijd voor, dus dat is ook wel belangrijk om te weten dat deze grind heel efficiënt is. Dus waarschijnlijk kun je hem doen zonder, of in ieder geval niet veel, coins te verliezen. Ik zal er even heen gaan. Dus je hebt er nog 30 dagen voor. 84, 2 keer een 85, 2 keer een 86, 2 keer een 87. 2 keer een 88 en 2 keer een 89 moet je hebben. En ik ga je nu uitleggen hoe je dat het beste efficiënt kan doen. Ik heb sowieso nog twee packs aan die ik voor Rivals had. Ik heb niet heel veel gespeeld, maar dan kan ik die ondertussen openen. En dan kan ik ondertussen even uitleggen wat precies het idee is. Want je hebt dus een maand de tijd. En wat ik zeg, het is waarschijnlijk niet... het is sowieso niet heel snel. Terwijl we hier sterling krijgen, dat is heel chill. Het is niet snel, maar het is wel efficiënt. Dus je gaat hierdoor geen coins verliezen, maar je bent wel daadwerkelijk waarschijnlijk de hele maand bezig om die dan bij elkaar te krijgen. Als je nog helemaal niks van fodder of munten hebt, zeg maar. Dit is allemaal tradable, dat is super chill. Ik kan dit allemaal even naar een transferlijst. Wat het idee is eigenlijk wat ik altijd doe. En dat is namelijk via leak SBC's. Leak SBC's zijn de SBC's waarbij je bepaalde requirements moet hebben voor bepaalde leaks en dat je daarvoor elke keer 11 spelers inlevert en dat moet je 4 keer doen, dan heb je 44 spelers ingeleverd en dan krijg je vervolgens nog een eindpack en dan heb je in totaal dus 5 packs. En hoe kun je die nou het efficiënt grinden? Zoals altijd begint dat bij de bronze packs. Ik kan ook nog even mijn preview pack openen. Maar je begint dus bij de bronze packs, vervolgens ga je naar de silver upgrades, ga je via de silver upgrades naar de gold upgrades, ga je via de gold upgrades, ga je naar de upgrade packs die er nu zijn en die er waarschijnlijk de komende weken ook nog gaan komen, want morgen komt er ook weer een nieuwe promo. Voor mij is dat morgen, omdat het nu donderdagavond is. En als die nieuwe promo er is, dan komen er waarschijnlijk weer upgrade packs, waardoor je die kan gebruiken, waardoor je daar je gouden spelers in kan stoppen en waardoor je daar ook een fodder uit kunt krijgen. En vervolgens moet je dus de rest allemaal in leak SBC's stoppen. Dus eigenlijk alles wat je niet nodig hebt stop je in de upgrades. De rest stop je in leak SBC's. Goed, ik heb niet zoveel coins zoals jullie zien. Ik heb 9000 munten. Dus ik raad wel aan om iets meer bij elkaar te krijgen. Sowieso is een eerste stap altijd goed om gewoon sowieso je Division Rivals te spelen. Je Weekend League te spelen. En dat je daardoor in ieder geval alvast je wekelijkse gouden spelers krijgt, waardoor die upgrades ook wat sneller gaan. Hier zie je al, ik heb een speler van de Italiaanse competitie van 5,50, die verkoop ik gewoon. En wat ik wel bewaar is alles wat niet verkoopt. Dus kijk, deze die verkoopt al voor waarschijnlijk 300, gaan gewoon 300 listen. Alles wat je bewaart zijn de spelers die niet verkopen, zoals deze guy waarschijnlijk, ja. En de CSL-spelers, de MLS-spelers en de Saudi League-spelers. Dat zijn namelijk drie competities die, moet ik goed zeggen, die veel bronzen spelers nodig hebben voor hun league SBC's. Dus daarom bewaar je de bronzen voor die leagues. En de rest verkoop je allemaal. En als het goed is, zou je dan zelfs wel winst moeten maken. Nou heb ik wel begrepen dat het vrij lastig is om nu winst te maken, omdat de bronzen spelers vrij weinig waard zijn. En daarom denk ik alsnog dat de bronze packs het waard zijn, omdat je zoveel spelers in je club krijgt. Want nu ook weer 3 gratis spelers. Deze verkoop ik waarschijnlijk voor, inderdaad, voor de pack. Dus het was waarschijnlijk... Ik zie de laagste erop staan voor 3400. Ik weet niet of je daarvoor gaat verkopen. Dan moet FIFA even laden. Ja goed, ik ga hem gewoon voor 2900 listen en dan zie ik wel of je verkoopt. En dan zie je al dat je voor deze pack gewoon al 3 keer de waarde hebt teruggekregen. Nu heb ik wel heel veel geluk gehad, maar geloof mij maar, het is altijd waard om bronze packs te openen. Je moet niet zoals ik 9000 munten hebben, want dan ben je na 10, 11 bronze packs ben je wel klaar met je munten. Dus zorg wel dat je eerst wat gaat spelen en zo. En sowieso bronzen rares verkopen ook altijd. Dus doe dat gewoon. Zorg dat je deze bronzen spelers opslaat in je club. Die allemaal 200 waard zijn. De rest verkopen. Als er een bronzen, hoe zeg je dat, een SBC hebt waarbij bronzen nodig zijn, of bijvoorbeeld bronzen rares, dan gaan deze altijd stijgen in prijs. Dus je kan deze bijvoorbeeld bewaren, deze centerback. Die gaat dan waarschijnlijk richting de 600 coins. Dan kun je er net iets meer voor krijgen. En vooral als je op lange termijn gaat grinden, dus naar zo'n Mbappé toe bijvoorbeeld, dan kun je het beste gewoon die kaart bewaren totdat er een SBC uitkomt waarbij je een rating van 65 of 70 nodig hebt. En een stuk of 10 rares of 6 rares zelfs dan, want dan stijgen ze al gewoon in prijs. En dan vooral, net als hier, wat ik net zeggen, 2 Engelse rares. Ja, die gaan dan echt wel, deze is nou 2,50, dus die moet je dan gewoon bewaren.
En dan ga ik nu laten zien wat dan de volgende stap is in de grind. Ja, hier zijn we dan bij de upgrade sectie van de SBC's. Nogmaals, belangrijk is om echt te weten dat je op lange termijn winst gaat maken, omdat je die bronze rares bewaart als je ze op lange termijn gaat grinden. Dus zoals een MBP, dan maak je niet meteen winst, dan ga je eerst verlies maken. Daarom moet je ook zorgen dat je genoeg coins hebt om mee te beginnen. En daarna ga je uiteindelijk winst maken. En wat je dan doet met de bronze commons die je niet gebruikt, dat zijn dus de Premier League, die pack je als het goed is, maar die verkoop je dan ook meteen voor winst. Engeland 2 zou je eventueel kunnen bewaren. Ook dat is een league waarbij veel bronzen nodig zijn. Maar daar heb je vaak van één club veel nodig. Dus dan, die vind ik niet makkelijk om te doen. Dus ik kies altijd de MLS, de CSL van China en de Saudi League. Dus de van Saudi-Arabië, die league. Dus Engeland 3 is bijvoorbeeld een competitie die we niet gebruiken. Daar is ook geen league SBC van. Nou heb ik niet zoveel bronspacks geopend, dus heb ik er niet zoveel van. Zorg wel dat je eerst gewoon genoeg bronspacks hebt geopend. En dan ga je hier zorgen dat je hier allemaal silvers voor gaat krijgen. Dus kijk, van Engeland 4 hebben we er al 5. En dan kunnen we waarschijnlijk met Frankrijk 2 kunnen we dit aanvullen. Zorg wel dat je van de silvers, daar ga je uiteindelijk hier hetzelfde van doen. Maar zorg wel dat je dan eerst de marquee matchups en zo hebt gedaan. Omdat het wel belangrijk is dat je marquee matchups ook met zoveel mogelijk untradables doet. Of met bronzen en non-rares. Zodat je die zo goed als gratis kunt doen. En nu krijgen we dus een 2 silver player pack. Nou, daar krijg je de silvers uit die je waarschijnlijk kan gebruiken bij de league SBC's. Die zilveren ga je uiteindelijk inleveren bij de gold upgrades of bij de marquee matchups dus. Tenzij ze van een league SBC zijn. En hier moet je niet alleen de MLS en de CSL en zo bewaren. Maar hier gebruik je of bewaar je elke competitie van. En dat is ook geldt eigenlijk hetzelfde voor de gouden. Behalve als er dus upgrade packs zijn, dan kun je dus die gouden gebruiken voor de upgrade packs. En dat zou ik sowieso doen met de main competities. Dus Engeland en zo. Ik zou vooral al die gouden in die upgrade packs stoppen. En dan vooral de MLS. De ene gouden die je krijgt, bijvoorbeeld een Higuain of zo, die zou ik dan wel bewaren. Omdat de MLS, daar ga je redelijk snel doorheen. Dus zo'n Higuain komt er gewoon uit. Omdat je, ik merk het aan mezelf in ieder geval. Dat ik elke keer als ik de MLS doe, dat ik een Higuain koop van de markt uiteindelijk. Dus dan kun je hem net zo goed bewaren. Dus wat je dan gaat doen, is je gaat naar de upgrade packs. Die staan altijd bij live. Even kijken, de 81 plus player pack is denk ik het makkelijkst om te doen. Uit twee keuzes. Nou, hier stop je dan vervolgens je gouden in. Dus de zilveren stop je in de gold upgrades. En de gouden stop je dan hierin. Nadat je uiteraard marquee match hebt gedaan. Dus hier krijg je dan ook meer fodder uit. En nogmaals, het is ook belangrijk om Division Rivals Weekend League te blijven spelen. Zodat je daar ook gouden uit krijgt. Kun je hier allemaal instoppen. Behalve dus degene die je gaat gebruiken voor de CSL, de Saudi en de MLS. En misschien ook wel andere competities zoals de competitie van Engeland 2 bijvoorbeeld. Die is ook wel makkelijk om te bewaren, de gouden. Omdat die laatste squad sowieso 3 gouden nodig heeft. Mocht je die ook beslissen om mee te doen, dan zou ik die ook gewoon bewaren. En dat is eigenlijk gewoon de grind. Het is heel simpel uitgelegd. Maar zo kom jij het makkelijkst aan vorder. Vooral de player picks eigenlijk. Dus eigenlijk is spelen het belangrijkste. Maar om de extra packs te krijgen, de league SBC packs, moet jij dus wel gewoon bronze packs blijven openen. Tenminste, dat is hoe ik het doe. En daardoor kun je ook makkelijk recyclen. Want als je bijvoorbeeld de Libertadores een keer afrondt, dan heb je al een rare mixed players pack. Daar zitten 4 gouden zeldzame spelers in, wat al best wel goed is. En er zitten ook nog 8 rares in van bronzen en zilveren die je ook kunt gebruiken voor de league SBC's. Dus stel je krijgt daar 2 van deze competitie in of eentje, bij wijze van spreken. Dan heb je deze ook alweer een stukje gegrind tussen aanhalingstekens. Dus je krijgt zilvers van de silver upgrades, maar voornamelijk van de league SBC's die je voltooit. Dus schroom ik niet zeker om de MLS en de CSL en Saudi een paar keer gewoon bij te kopen, want dat zijn de goedkoopste competities in mijn ogen. Tenminste, ik kan die zo goed, zijn de competities die ik het zo goedkoop mogelijk kan doen. Ik kom even niet aan mijn woorden. Maar dat zijn dus de beste competities om te doen. Daar komt het eigenlijk om neer. En daar krijg je dus packs van. Hier ook rare Electrums. Krijg je ook weer 6 gouden zeldzame van. Dat gaat gewoon best wel rap. Als je eenmaal bezig bent en je hebt zilvers in je club, ga dan ook een paar keer, dat zal niet vaak gebeuren, maar ga gewoon een paar keer naar de silver upgrade. Dat je ook weer een paar 3 common gold packs kan doen. Dat is ook belangrijk. En dat is het eigenlijk wel voor deze video, denk ik. Ik denk dat ik het wel helemaal heb uitgelegd van begin tot eind. Nogmaals, het is niet makkelijk. Het zal lang duren, maar een MBP SBC, die kun je niet zomaar grinden. Dus blijf ook vooral gewoon Weekend League en Division Rivals spelen. Dat is het belangrijkste. Daar krijg je sowieso de beste munt uit. Dat is de beste manier om spelers en munten te krijgen en folder en zo. Maar dit is een extra manier die je daarbij kan doen op het moment dat jij die potten gespeeld hebt.
Dus mocht je het een interessante video vonden en hebben jullie hieraan wat, dan laat zeker even een like achter. En dan hoop ik jullie te zien bij een volgende video.